De politie is met meer dan 30 agenten en forensisch rechercheurs dwaande met een grootschalig onderzoek. Daarvoor is het hele recreatiegebied de Oelersprong en de Tjoekemaar afsletten. Vanmorgen na 8 vonden voorbijgangers het derde lichaam op het parkeerplak bij het zwemplak. De politie weet nog niet waar de persoon is. Daar richt het onderzoek zich natuurlijk in eerste instantie op. Wij willen natuurlijk heel graag weten waar deze persoon is. Hoe kan het dat je hem dan net weet of het om een man of een vrouw gaat? Is het lichaam dan sabotatakelen? Nou, daar had het inderdaad wel maar te krijgen, ja. Vanmiddag had de politie bij Sint-Niek een digitale tekstkaradel zet. Met de oproep ontjoegen om haar te melden. Het is voor het eerst in Noord-Nederland dat ze dat doggen. Het recreatiegebied onder de A6 is een carpoolplak, maar staat ook bekend als moetingsplak voor homo's, dat vaak oorlijst is. Het gebied blijft de hele dag afsletten. Met name zijn sporenonderzoek, dat kan natuurlijk maar één keer doen. Dus daar nemen we echt onze tijd voor, minutieus. Nou ja, dat kan de betekenen dat dus de hele dag de Oelersprong afsluiten wordt. En het is nou vanzelfs nog droeg. Het is nou nog droog, komt slecht waar aan, maar de meeste van onze forensische opsporing had tinten bij zich. En die ben ik al opzetten, dus als het Rijn valt, dan geven we ervan uit dat de sporen die wij ondertroffen hadden, dat we die veilig gesteld hebben. De politie te wetter is inzetten om mensen in te houden die het van het wetter het strandje opwollen. Een helikopter had foto's uit de lucht wij maken. Nevens de politie had het misdrijf vannacht plak voen.